Ik vertel u geen geheim, beste gasten, dat het CDA het lastig heeft in de peilingen. Jannie Grootjans, wat dacht u? Het schip is zinkende, ik ben weg? Nee, helemaal niet, want ik heb ook al in de raad gezegd dat ik niet anders ben dan een maand terug. Het is ook niet de bedoeling dat ik afscheid neem van het CDA. Ik heb afscheid genomen van de CDA-fractie in Doetinchem. Waarom doet een mens dat, afscheid nemen van de eigen fractie? Ik denk omdat er het een en ander gepasseerd is waarvan ik denk van dat krijgen we de komend jaar, anderhalf jaar niet goed op rit. En is het verstandig op dit moment om buiten de fractie te gaan staan. In 2006 heb ik al aangekaart dat er afspraken zeg maar niet helemaal goed nagekomen werden in de fractie. Nou, dat is heel erg belangrijk in een samenwerkingsverband en het zit op andere terreinen ook. Ik heb er toen al aandacht aan besteed in 2007 nog eens een keer. Nou, we hadden in dit voorjaar weer met het nieuwe fractiereglement en de nieuwe club weer afspraken gemaakt. En in augustus ging het vervolgens weer mis. Dus het was weer het zoveelste, in mijn beleving het zoveelste incident, dat was het gewoon. Het gaat niet om politieke richting, het gaat om persoonlijke dingen. Het gaat om samenwerking. Het gaat niet zozeer om persoonlijke dingen. Het gaat over de samenwerking in de fractie. Dan heb je het over hoe ga je om met afspraken, hoe ga je om met informatiestromen, vertrouwelijke informatie en hoe bouw je een vertrouwen op in de fractie. En dat heb ik ook in de raad gezegd, dat zijn eigenlijk voor mij de kenmerken waarop ik denk van dit gaat niet goed. Dat heb ik ook heel vaak aangekaart. Nou, er zijn in januari een paar gesprekken geweest en daarna heb ik een weekend bezinning gepakt. Zo van, nou, hoe moet ik hier nu mee verder? En ik zag nog niet binnen een jaar, anderhalf jaar weer goed op rit komen. En daarom hebben we gezegd van, dit kan zo niet verder. Okay. Dan lees ik ergens dat u een verklaring heeft ondertekend waarin u zegt, ik geef mijn zetel terug als ik ermee stop. Ja, dat klopt. De interne partijverklaring die krijg je voor de verkiezingen ter ondertekening voorgelegd. Die heb ik ook ondertekend. Je bent niet verplicht om hem na te komen. Omdat je als persoon gekozen wordt in de gemeenteraad. Ik ben ook met voorkeurstemmen binnengekomen. U bedoelt, u bent niet wettelijk verplicht om hem op te geven? Nee, ook binnen het CDA ben je niet verplicht om hem na te komen. Het is wel. Waarom teken je dan zo'n verklaring? Nou, omdat je daar een intentie mee weg wilt zetten. Die zou ik, als ik er even op mag reageren. Gaat u gaan? Ja. Omdat je daar wel mee aan wilt geven dat je je verbonden voelt aan de partij en aan het samenwerken. Dat doe ik ook. Alleen ik zeg, er zijn voor mij twee redenen om hem op dit moment niet in te vullen. Is A, ik ben op voorkeurstemmen gekomen. Ik blijf in hart en nieren CDA'er. Dat staat voor mij als een paal boven water. Ga ik gewoon stemmen op Herman Koster, dan weet u dat ook alvast. Ja. Dat is de vertegenwoordiger hier in de Achterhoek en die doet het hartstikke goed in de provincie. Daar heb ik respect voor. Dus daar breng ik mijn stem op uit. Als ik de peilingen mag geloven. Dat is de eerste reden. Mag ik de tweede reden ook aangeven vooruit. Nog? Ja. Als ik de peilingen mag geloven, bent u zo'n beetje de enige die op CDA stemt. Maar dat is een beetje flauw. Als ik even de tweede reden waarom ik niet uit de fractie stap, vind ik eigenlijk wel belangrijk. Ja. Ik zeg thuis altijd, het CDA heeft een zere knie. En daardoor lopen we even niet lekker. En ik zeg van, dan moet je naar de dokter. En in de fractie ligt de tendens van, we nemen een aspirintje, want het gaat toch niet over, want het is slijtage. Als ik even een beeld mag wegzetten. Nou, dan denk ik, we denken verschillend over de manier hoe je dat moet aanpakken en op de rit moet zetten. Dan begint u een plaatselijk onafhankelijk Doetinchem-plot. Ja. Wat heeft een eenmansfractie nou te zoeken in het geweld van bezuinigingen, toekomstvisies en politieke concessies? Ik denk dat als je als eenmansfractie verstandige dingen weet te zeggen in de raad, alle partijen daarnaar luisteren. Ziet u het niet tegenop om alles in uw eentje te doen? Want het duurt nog jaren voordat er weer verkiezingen zijn. Dat is zo. Het wordt ook een hele klus. Ik ben gelukkig ervaren. Dat scheelt een hele hoop. Ik heb natuurlijk een hele hoop onderwerpen al in mijn bestand gehad, zeg maar. Het is ook wel een uitdaging. Ik vind het ook wel weer heel erg spannend, moet ik zeggen. Maar je kunt niet alles doen. Ik kan je kunt wel niet overal zijn. Nee, ik kan niet overal zijn. Dat is wel een probleem met een eenmansfractie. Dus ik ben eraan gewend om 3 avonden in de week met de politiek bezig te zijn gemiddeld. Dat zullen er misschien wel 4 worden op sommige momenten. En dan kijk ik even naar thuisfront, want daar moet het natuurlijk ook mee eens zijn. Maar daar is men mee eens. We zijn wat dat betreft wel heel wat gewend. Ik kan wel alles lezen. Dat gaat me wel lukken. Zou het kunnen zijn dat u gewoon keurig het stemgedrag van uw geliefde CDA volgt? Dat ligt eraan met welke inhoud men verder gaat. Kijk, als de inhoud... Omdat ik niet de indruk heb dat het een richtingenstrijd is. Nee, het is niet een richtingenstrijd. Dus als het goed is en we voeren alle twee gewoon conform CDA-uitgangspunt het beleid op, zullen heel vaak zelden stemmen, ja. Nou, las ik bij de collega's van de Gelderlanden dat het landelijk partijbestuur graag een goed gesprek met u wil.
Ja, dat las ik ook in de Gelderland. U heeft nog niet van het partijbestuur? Nee, ik heb ook begrepen hoe het gegaan is. Dan kan ik de volgende vraag schrappen. Heb je het gesprek al gehad? Nee. Maar ik zie het graag tegemoet. En wat gaat u dan zeggen? Ik ga ze uitleggen wat er aan de hand is. We hebben de voorzitter van CDA Gelderland al binnen. Hebt u hem al uitgelegd wat er aan de hand is? Meneer Keizer? Nee, want meneer Keizer die is voorzitter van de gemeenteraad van Doetinchem. En in die hoedanigheid is hij geen voorzitter van CDA Gelderland voor mij. Onze contacten die hebben wij met de vicevoorzitter van CDA Gelderland. En daar, die heeft twee gesprekken begeleid. Het enige moment waarop ik met de heer Keizer heb gesproken is de ochtend voordat ik afscheid nam in de raad. Want zo werkt het spelletje. Hij, hij kan dat niet vermengen met zijn werkzaamheden hier in Doetinchem. Dat horen we straks van hemzelf. Ja, dat, nou, hij zal niet anders zeggen dan ik. Ik wil u toch nog even vragen. Zeker. We hebben nog een paar minuten, dus ik vraag u, waar staat de plot voor? Het plot. Qua partijen? Ja. Ik heb gezegd, ik heb drie onderwerpen aangekaart die ik heel belangrijk vind. Dat is de sociale samenhang in zijn volle breedte. Dat is de verkeersveiligheid in Doetinchem en de werkgelegenheid. Dat heb ik ook voor de verkiezingen gezegd. Dat zeg ik nu niet anders. Dus dat zijn de onderwerpen waar ik mijn eerste instantie op ga richten. Ik ga nu eerst maar eens een half jaar tot een jaar zorgen dat ik in mijn eigen partij de boel op rit heb. En kan het zijn dat u over een paar jaar, als er weer verkiezingen zijn, denkt van jongens, ik vond het mooi zo. Groeten. Ja, dat kan altijd natuurlijk, maar zover ben ik nog niet. Ik kijk nu verder naar een half jaar tot een jaar. Ik dank u voor het gesprek. Graag gedaan.